Bitter zwiet, pruwt het liedse leefde lied. Zeld in ere tol eres heine, als de fine dreppen het reine letten ondien blienen. Zist het jaren, als de wienen vlaikend om die henne struinen. Harkest, hark, in alle tuinen striekt de wien op het spinnetriet. Bitter zwiet dit leefde lied. Werden had het net. Het jenlijk en onrustig het, klap het zefter, klap het jitter. Bitter, zwiet en bitter. Luister het lichter als de amme, lettertekens van die namen. Liefste, houd de zieken in, pruw de rein en jer de wien, viel de drippen, hein dit lied. Bitter zwiet.